Er staat een schattig kriek overheen. Mag ik een applaus voor Milana? De Genaanse hoop in bange dagen. Genaanse vertegenwoordiging op het KVL. Heel veel succes in heel. En verlaten ligt natuurlijk niet met Leijgem naar Hoeschouw. Prins Finn en adjudant Mies, wilt u even naar voren komen? Want toen kreeg natuurlijk uit handen van onze nieuwe Prins Finn de medaille, de jaarorde van dit jaar van de Vlaanders. Het was een heel mooi optreden en gang zo door. En heel alleen de medaille testen de Chris ook om zo'n op de slaapkamer aan de muur te hangen het werken van dit jaar.